Ganz gezond in het droog gegaan en we gaan terug naar zijn vrouw. Zeg Berb. Ja. Is die niet aan de buurt? Moest die niet even gaan zeggen? Nee, Kraft. Ah. Heb je gezien? Heb je gezien wie ik kan kniksen? Wie kan kniks? Wie je de laatste keer deed met dat applaus ging het blijven zelf. Ik. Ja, alleen. Wat is het nu? Dadelijk velt ze me heen op de vloer en ik kan die dus straks niet meer dansen. Lelijke oude dagen, nee. Doe nee, dat is te bezorgen, kom ik best. Want ik ga meteen nog een appeltje te schellen nu, hoor. Wie dat in me dan weer een appeltje bij mij? Ja, wie dat in me dan weer, dat weet dat wel niet eens. Doe nee, als we met zijn aankomst. Gisteravond gaan we samen naar bed. Ik wil wakker. Ja, op de plaatsen. Ik wil wakker en dan was hem in de rit op. Oh, mijn Beppie, ik moest het ook vannacht zo verschrikkelijk lelijk hoog. Ja, dan doen ze de mensen gehuurd in schoenhoes. Dit dat doen we met de Wel, maken Steven, eventjes 5 minuten die erbij houden, joh. Wel, ik het die goed in de trein leggen en dan de stier weer met een helebel ertussen. Lekker nou, dit. Ik moest het vannacht zo verschrikkelijk lelijk hoog. Zacht staan. 4 uur. En ik kon die niet wakker maken en toen ben ik eventjes zo met eventjes een straatje omgegaan. Lelijke lange leugen, nee, man. Dus deze begrijp weer te belegen, hè? En dat is erg. Ja, schat, het is zeker erg dat ik tegen dit voldeed. Maar als ik de boer moest vertellen, wordt het ook wel erg. Nee, gratis, er zal veel meer dan oude weken doorgedraaid hebben. Just wie Brugger het kindergeld als er een noveen heeft. Schat, de poemel. Ik heb de oude jeugd doorgedraaid. Dat zag ik wel. Maar kind ze me vergeven? Vergeet? Ja. Gratis, geloof me, ik probeer die al een half jaar te vergeven. Oh, Samunala, maar zo. Als ik maar een frikandel erin gooi. Of een sluitje. Is het dans maar wet? Allen in draai wat vlietige tegen saus. Tot dat door langzaam merken vergeet. Ja, maar je hebt een tijd. Of ben je last hoor? Wat, je hebt een tijd. Je hebt een tijd. Gratis, wat sticht is nou allemaal eentjes? Die moesten de maak van ijzeren. Drupjes, eelstjes, oude knoppen, jonge knoppen. Dus Ja, maar ik heb ook in de maag van ijzer. Zo. Want nu stelde ik eens voor dat ik water ging drinken en ging er met de grosten. Oh, nu snap ik het. Heb je zeker vroeger eens een keer water gedronken? Is toch de leiding verrast? Hebben we die roeien gekregen? Zo snap ik het. Moest het voelen liever van de boete dragen, ja. Moest het gewoon doen, nee, allemaal. Dus nu goed voel, dat kan je natuurlijk wel vertellen. Wat zegt ze? Nog eerlijk dat bij mijn buis komen, kom ik niet. Hier is kruien. Zeg niks, jong. Je neemt wel op route. Kijk, Gradus, ik vroeger was dat toch allemaal wel leuk. Vroeger nam ze me nog wel eens met naar een café en dat is de ook niet. Oh, en die mensen dat 4 man schrijven voor een slol door weer en weer een café, hier een café, jongen. Dat weer eens wel eens
dat kijkt weer naar zich hier zo. Die heeft die nu maar lekker warm douche. Weet je niet wie ze jij? Hou voor Haaken. En dan krijgt ze me gewoon niet die klanten weg. Zeg Gradus, maar over drank gesproken. Dan rappeleer ik me. 14 dagen geleden heb ik een fles Franse cognac gekocht. En achter de kast gezet, die was vanmorgen niet. Bets die nog even aan. Lekkere, gouden, lieve schattenvoer. Wat werd het? Die fles cognac heb je willen met de gielen gooien. Gradus die had ik gekocht als het zijn dat ze twee kraan was. Ja, maar ik was op kracht. Maar ik word je niet ongerust maken. Nou, een schmeerla. Vroeger namen we nog wel eens met u dansen, dat deed ook niet. Noemt niet dat nog dansen, dat je disco tegenwoordig van Anjo jij met dassie hebt. En kom zie, kom sa. Wie? Kom zie, kom sa. Wie? Ja, ik weet een beetje nou doen. Vroeger dansen we in de wals. Oh, Of in een 10. polka. En een shirtje 10. En in een mazurka gedaan. Ach, dat kost te veel. Zo tegen de hele dag. En weer rats. Oh, heerlijk. Ginst is dat ook. Geloof mij. Zal hem wat de lui eens laten zien. Je ziet dat ook nog. Ja. Gratis, heerlijk. Ja. Zo doen we dat niet meer. Jong. Trek nog maar een zo'n trekzak. Dat is een kwijtsmuur. Zo niet vrienden met mij. Zeg maar dat je dansen nog schrijft. Mazurka, we dansen samen de mazurka. Berpje, dat is zo veel. Lekker los het topje, mazurka, we dansen samen de mazurka. Lekker samen op z'n Frans. De mazurka is verrustend dans. Ik hou niet van zwingen en ik hou niet van bier. En ook dat gedisco, dat geeft me te veel. Uit de mazurka blik ik op de loer. Dan zweven we weer samen lekker over de vloer. Mazurka, We dansen samen de mazurka. Berpje, dat is zo veel. lekker los en topje. Mazurka, we dansen samen de mazurka. Lekker samen op z'n Frans. De mazurka is verrustend dans. Ja, vroeger toen gingen we op een bal. Dat zien van die ding dat die gloeds vergeten zal. Wat was het gezellig, wat was het toen goed. En bij de mazurka, dan komt de neus bloot. Mazurka, we dansen samen de mazurka. Berpje, dat is zo veel. Lekker los het topje, mazurka, we dansen samen de mazurka. Lekker samen op z'n Frans. De mazurka is verrustend dans.